Welkom iedereen. Ik geef het woord graag aan Elisabeth. Ja, goedenavond allemaal. Fijn dat jullie hierbij zijn op deze warme avond. Op een voetbalavond zal je toch de moeite doen om even te komen luisteren naar deze denkvoorlezing. Ik heb nog een paar korte mededelingen. We hebben het net ook al gezegd, maar ik herhaal het voor de zekerheid, moest er iemand later zijn geweest. We nemen deze lezing op. Dus als jullie niet in beeld willen komen, dan kunnen jullie de camera uitzetten. Het microfoon mag ook uit, maar die mag zeker terug aan. Na de lezing, als jullie een vraag hebben, dan kunnen jullie rechtsbovenaan een handje opsteken. En dan kunnen jullie zo een vraag stellen. Maar jullie kunnen ook tijdens de presentatie in de chat, dat staat ook ergens rechtsbovenaan, bij zo'n luchtballonnetje met twee streepjes in, kunnen jullie ook op klikken om een vraag te stellen in de chat. En dan kan ik nadien bekijken wat dat jullie hebben gevraagd. Ik zie dat niet tijdens de presentatie, maar nadien kan ik wel die vragen beantwoorden. Ik zal even iets kort over mezelf vertellen. Ik ben dus Elisabeth Brakke. Ik ben projectmedewerker in MBEuve sinds april vorig jaar. Ik ben gestart daar als projectmedewerker voor drukwerk. En nu, sinds dit jaar, werk ik verder aan het volgende project, dat is boekdelen. En daar ga ik straks nog iets kort over vertellen. Maar we gaan nu dus eerst naar drukwerk over. En ik heb hier een heel mooi zaalzicht van een M. Drukwerk op zich, het project, kwam vorige keer al aan bod in onze vorige denkvoorlezing door mijn collega die jullie juist in beeld zagen, Jochen Zwie. Dat was in mei, geloof ik, waar hij het had over het project dat we hebben gekregen of hebben kunnen doen met een Vlaamse subsidie die we daarvoor hebben gekregen. Waarbij dat de hele losbladige prentencollectie werd herverpakt, geregistreerd in ons collectiebeheersysteem, gefotografeerd en gedigitaliseerd. Dus ja, gefotografeerd, maar dat ook gewoon digitaal goed bewaard. En later wordt dat ook nog online ontsloten. En we hebben dat zeker niet alleen gedaan, want we hebben dat dankzij een heel grote groep enthousiaste vrijwilligers gedaan. Die ons daarbij ongelooflijk hebben geholpen. En die ja, verschillende stappen eigenlijk hebben begeleid en mee hebben gevolgd. Van het uitpakken, het verpakken, het registreren van dossiers tot de fotografie. We hebben daar ongelooflijk veel aan gehad. En ik was in dit project als medewerker, als een catalogiseerder van die onbekende prentencollectie. Nou, wat die onbekende prentencollectie precies is, zal ik straks nog verduidelijken. Klinkt nu een beetje mysterieus. Maar ik heb hier al een foto van het zaalzicht van de tentoonstelling, die nu nog tot 5 september loopt. Dat is een beetje het eindresultaat. Het is de bekroning van het project Drukwerk. En het is een tentoonstelling waar de vrijwilligers een selectie hebben gemaakt van de mooiste prenten die ze zijn tegengekomen bij het proces. En het is een expo waar ze in samenwerking met de curator Jochen Zwie hebben gewerkt. Dus het is eigenlijk een heel mooi eindresultaat geworden, zoals jullie kunnen zien. Jullie kunnen zeker gaan kijken. Ik zou dat zeker aanraden. Met de personen die er net zijn bijgekomen, wil ik even nog zeggen welkom. En jullie mogen kies of jullie de camera op laten staan, maar we zijn wel de presentatie aan het opnemen. Dus als jullie liever niet in beeld komen, kunnen jullie dit uitzetten. En we zouden ook graag vragen om de microfoon te dempen, zodat dat er geen achtergrondgeluiden doorkomen. En nadien kunnen jullie na de presentatie vragen stellen. Dus ik was eigenlijk vertellen over het project Drukwerk. De tentoonstelling die jullie hier kunnen zien. Er is een selectie gemaakt per thema. Dus de vrijwilligers hebben verschillende thema's gekozen. En daar rond zijn dan prenten uitgekozen uit de collectie, die we dan per groep hebben opgehangen. En daar rond vertelt ook telkens een vrijwilliger iets persoonlijks, waarom dat dit persoonlijk hem of haar aangaat. Een bijzonderheid bij het registreren kan dat zijn, of iets uit het persoonlijke leven. Waardoor je een heel mooi divers overzicht krijgt van de collectie, maar ook van de ziel die er eigenlijk achter steekt bij het registreren. En daarnaast is er ook nog uitleg bij over de verschillende druktechnieken die zijn gebruikt in de prenten. Naast prenten ook tekeningen om het verschil te kunnen laten tonen. Dus als jullie ook daar meer uitleg over willen, ik ga het er kort over hebben straks, maar er is heel veel uitleg in de tentoonstelling. Het prentenkabinet zelf. Het is niet zo bekend dat M een mooi prentenkabinet heeft. Het moet zeker niet onderdoen voor andere collecties, want we hebben 25.000 losse prenten, waaronder etsen, gravures en lithos.
En daarnaast ook nog gebonden grafiek met 1435 oude drukken, 82 handschriften en dan nog een twintigtal prentalbums. Dus het is een groot aantal prenten die we in het prentenkabinet bewaren. En jullie zien hier links een foto van. En met drukwerk hebben we toch wel iets meer, bekendheid ook voor het prentenkabinet. En dat is ook wat we deels willen bereiken met dit project. Zodat er meer aandacht komt naar het prentenkabinet. Dat we het ook kunnen delen met iedereen wat we precies in huis hebben. 25.000 prenten, dat lijkt heel veel en dat is ook heel veel. Maar gelukkig neemt een prent niet zoveel plaats in ons depot. Het gaat om losse bladen papier. Die zijn bedrukt met inkt. En dat is een bijzonder medium dat ze ontstaan kende in de oudheid in Azië, waar houtblokken werden gebruikt om textiel te bedrukken. En vanaf de 8e eeuw werden in China religieuze afbeeldingen op papier gedrukt met die houtsneedtechniek. En pas in de 14e eeuw werd die techniek in Europa geïntroduceerd. Maar op dezelfde manier eigenlijk, ook voor textielbedrukking. Dat werd een beetje de introductie. Een gravure, zoals jullie ook hier op de afbeelding zien, van Abraham Bosse, een graveur in zijn werkplaats. Dus een werkplaats van een graveur met een pers. Iemand die aan het inkten is. En iemand die, ik denk, inkt aan het voorbereiden is. En op de achtergrond kent eigenlijk een hele andere ontstaansgeschiedenis. Komt voor uit de metaalbewerking. Wordt gebruikt sinds de oudheid om metaal te decoreren. Dus bijvoorbeeld als jullie denken aan harnassen bijvoorbeeld. Of kommen of zo in metaal, die werden gegraveerd. En het was een soort van manier om die afbeelding in dat metaal over te zetten op papier. Door inkt in die groeven te rollen. En die lijnen dus te kunnen overzetten. En waarschijnlijk werd het in 1430 dan ongeveer als gravure met de inkt om het over te zetten op papier geïntroduceerd. En van daaruit ontstaan dan veel verschillende andere technieken waarover ik later meer zal vertellen. Hier is nog eens een mooie afbeelding van het prentenkabinet. De meeste prenten zijn verzameld door onze oud-conservator Paul van der Plas. Die in 1930 dit kabinet officieel voorstelde in het museum dat toen nog Museum van der Keele-Mertens heette. En tegen 1935 had hij al een collectie van 16.000 prenten. Dus als we nu 25.000 hebben, heeft hij echt wel het overgrote deel verzameld. En hij kocht die prenten vaak in bulk aan, dus echt met stapels tegelijk. En dat maakt ook dat de collectie heel divers is. Dus zowel de 16e eeuw, als de 17e eeuw, als de 18e eeuw zijn goed vertegenwoordigd, maar ook iets eerder, iets later, met verschillende technieken en onderwerpen. En van een deel hebben we dossiers van die prenten, waar we weten waar ze vandaan komen, van welke kunstenaar ze zijn, wie ze geschonken heeft misschien, of waar ze gekocht zijn. Maar van een 5000 stuks hadden we eigenlijk geen informatie. En die waren ook nog niet geregistreerd in ons collectiesysteem. Dus daarom doen we het een beetje de onbekende collectie. We wisten natuurlijk wel dat we ze hadden. Maar we hadden nog niet kunnen registreren in ons online systeem of in ons computersysteem. En ik had eigenlijk dan een beetje het voorrecht om een deel van deze collectie van een 5000-tal stuks te bekijken. En dan hier een kunstenaar, een titel en een datering en zo verder aan te koppelen. Door corona, omdat ik startte vorig jaar in april, kon ik dit wel enkel op foto doen. Maar gelukkig, dankzij de vrijwilligers, waren ook al die prenten al gedigitaliseerd. En kon ik dit vanaf thuis doen. Dat heeft wel heel veel geholpen. Excuseer. En daarnaast had ook een stagiair al een heel deel voor zich genomen. Wat is het belang van registratie? Waarom doen we dat eigenlijk? Waarom is dat belangrijk voor een museum? Wordt eigenlijk steeds belangrijker voor museale instellingen. Want zo weten we wat een museum in huis heeft. We weten wat de collectie, waaruit de collectie bestaat. Dat is belangrijk voor museummedewerkers. Even hier. Zo. Want dan weten we wat we zelf in huis hebben. We kunnen er tentoonstellingen mee inrichten. We weten wat we kunnen,
wat we kunnen tonen aan het publiek. We kunnen zelf onderzoek naar doen. Maar het is ook heel belangrijk voor het publiek, voor de bezoeker. Want het uiteindelijke doel van Drukwerk is om die deelcollectie van prenten online beschikbaar te maken en doorzoekbaar te maken. En we willen dat onder andere doen door onze nieuwe website die er eind dit jaar aankomt. Zodat die collectie ook toegankelijk wordt en dat we die kunnen tonen aan iedereen in plaats van alleen in het depot bewaren. Want een prent is een kwetsbaar object. Dat kan helemaal niet goed tegen licht, niet tegen vocht. En in een tentoonstellingsruimte kunnen we deze omgevingsfactoren wel regelen. We kunnen er wel kunnen de belichting aanpassen, maar zelfs dan is 3 maanden het maximum aantal tijd om, om een prent te tonen. En daarnaast is ook voor onderzoekers, externe onderzoekers, heel belangrijk. Want zij kunnen ook bekijken wat wij in onze collectie hebben. En op basis daarvan bijvoorbeeld bruiklijnen aanvragen voor hun eigen tentoonstellingen of voor publicaties te maken. Op dit moment is het dus een beetje afgesloten. Ja, kunnen we een paar prenten tonen of een paar tekeningen. Maar niet iedereen weet eigenlijk wat we allemaal hebben en zo wordt alles veel toegankelijker. En vroeger zag ons registratiesysteem er eerder zo uit. Dus dat zijn de bekende fichebakken, allemaal kaartjes. En op dit moment zijn we gelukkig overgestapt naar iets wat hierop lijkt. Het is een voorbeeldfoto, maar het is wel hetzelfde systeem. Jullie zien eigenlijk een afbeelding van ons collectiesysteem Axial Collections. Dat is een online registratiesysteem waarmee dat we de afbeeldingen kunnen toevoegen aan de gegevens van elk object. Dit geval is een theepot, maar dit is nu een voorbeeldje. Waarbij we de afmetingen kunnen toevoegen, de kunstenaar, de datering, de titel en ook alle andere informatie over de toestand bijvoorbeeld. Dat kunnen we allemaal daarin noteren en dat werkt wel veel beter dan die fichebakken waar dan, ja, als je daarin moet beginnen zoeken, moet je eigenlijk al weten wat je nodig hebt en hier kan je echt overal doorzoeken. In musea is het eigenlijk voornamelijk, zijn ze voornamelijk begonnen met de registratie van schilderijen, van beeldhouwkunst. Maar nu komt steeds meer werk op papier, zoals prenten en tekeningen aan bod in musea om te registreren. En ook gebonden grafiek, zoals oude drukken. Die komen nu steeds meer aan bod om te registreren. Dat is een beetje de laatste collectie vaak in een museum dat aan bod komt. Omdat er ook zo heel veel van is. Dat is ook vaak de reden. Er moet echt wel tijd voor gemaakt worden om hieraan te werken. En die hadden we nu de laatste jaren. Dus hebben we dat heel goed kunnen doen. En dan zijn we op zoek gegaan naar dat deel van die onbekende collectie. Dus die ongeregistreerde collectie. Waarvan we wisten dat ze er waren, maar nog niet in dit systeem stonden. Ze hadden wel een objectnummer, maar we wisten niet wie is de kunstenaar. Wat zit er precies tussen? Zijn het mooie prenten? Zijn het net mindere prenten? Het is niet doorzoekbaar, want ze lagen gewoon allemaal in het depot. Dus dat is voor een museum niet zo handig. We konden er eigenlijk niet zoveel mee doen. En ik ga even drinken. Soms hoort je wel eens in het nieuws, er is een vondst gevonden in het archief of in het depot. Zo'n spectaculaire vondst met een geweldige waarde of historische waarde. En op dit moment zijn de vondsten iets minder spectaculair geweest, maar zo'n verhaal toont wel het belang van registratie aan. Dus iemand die door al die prenten gaat, al die objecten, kan dan wel echt zeggen, ah, dit wist ik niet dat we dat hadden en daar kunnen we later wel weer iets mee doen. En het kan natuurlijk nog steeds zijn dat we een geweldige, duurder prent vinden of zo. Maar hoe ziet die onbekende collectie er nu precies uit? Ze ziet er heel netjes verpakt uit in zuurvrije dozen. Zit zeker niet in een geheimzinnige houten kist of zo. Maar alles zit door elkaar. Dus het is niet gerangschikt op kunstenaar, niet gerangschikt op chronologie of op thema. Maar dat hoeft ook helemaal niet, zolang het maar op formaat bewaard wordt. Dat is het belangrijkste. Als het op formaat bewaard is, dan kan het veilig worden bewaard, zoals het nu is. Dan is het, zit alles gewoon netjes bij elkaar. Maar zolang het een objectnummer heeft, wat die onbekende prenten gelukkig wel al hadden gekregen in het verleden, kunnen we op basis van het objectnummer telkens terugzoeken waar we iets kunnen vinden.
En zo krijgen we een overzicht van Europese prentkunst van ongeveer 1500 tot 1950. Zat er eigenlijk tussen, dus tussen die onbekende collectie. En dat waren onder andere gewoon op zichzelf staande prenten, maar ook uitnodigingen, reproductiegrafiek. En krantenknipsels waren er soms ook tussen, dus het was wel een beetje een allegaartje. Maar over het algemeen was de kwaliteit heel hoog, waren ze in een vrij goede staat. En waren er ook gewoon, de meeste waren gewoon op zichzelf staande prenten, dus geen reproducties, maar gewoon echt op zichzelf staande gravures of etsen. En hier is bijvoorbeeld een mooie kaart van Jeruzalem die in de collectie zit, van Klaas Janszoon Visser. En hier, dan is dat weer een heel andere functie. De andere was dan op zich mooi op zichzelf als een kaart. Maar dit is dan een nieuwjaarswens uit Leuven uit 1831. Dus dat is iets wat vaker op grotere schaal is gedrukt, zeg maar. Maar wat we er dat ook vaak wel weer verdween daardoor. Omdat het toch heel vaak werd uitgedeeld of verkocht. Hielden mensen het ook niet bij. Het is een beetje zoals nu, een reclamefolder zouden wij weggooien. En een kunstwerk houden we bij, een ets. Terwijl er waarschijnlijk er meerdere etsen zijn over 200 jaar die we nog hebben, dan die ene reclamefolder, want die gaat niemand bijhouden. Het is een beetje hetzelfde principe als ik het zo een beetje kan vergelijken. Dus dan zou ik nu graag willen overgaan naar de vondsten in het prentenkabinet. De mooiste prenten die ik ben tegengekomen tijdens het registreren. En daarvoor wil ik nog ook even zeggen, ja, welke functie heeft zo'n prent? Want ik heb er nu een paar laten zien. En wie dat drukwerk al de tentoonstelling heeft bezocht, heeft daar al een duidelijke uitleg gekregen en heeft zelf kunnen zien wat een prent precies is. Maar op zich is het een kunstvorm. Er bestaan verschillende technieken waarbij dat het papier de drager is en inkt het medium. Dus het kan een illustratie zijn in een boek. Het kan een op zichzelf staand kunstwerk zijn. En het diende soms ook bijvoorbeeld als inspiratie voor albasten reliefs en glasramen. Maar als je bijvoorbeeld denkt aan landkaarten, bladmuziek, behangpapier zelfs of speelkaarten, dat is ook allemaal grafiek. Dus al die dingen zijn we ook soms, ja, kunnen we tegenkomen. En daarnaast ook veel reproducties. Denk maar aan een schilderij van Rubens bijvoorbeeld. Uit de 17e eeuw, dat daar dan een reproductie van werd gemaakt in grafiek. Dus dat er een graveur een prent naar maakte, naar dat schilderij. Om het dan op die manier te kunnen verspreiden. Zodat die... Ja, De afbeelding makkelijker, een beetje zoals de foto's die we nu hebben, of het internet zoals nu, dat was er natuurlijk niet. Maar ze konden wel op basis van met prenten verschillende afbeeldingen verspreiden. En zo kon ook die compositie bijvoorbeeld, of die figuur of die stijl, kon dan ook verspreid worden. Dus dit is ook een belangrijke functie gehad voor andere vormen van kunstvorm. Het is ook een goedkope manier om ideeën en gedachtegoed of cultuur te verspreiden. Maar het kan evengoed een duur verzamelobject zijn. Als jullie denken aan Rembrandt, die had ook etsen gemaakt, maar die zijn natuurlijk niet vergelijkbaar met zo'n krantenknipsel of een nieuwjaarswens zoals hier. Maar het is allebei wel grafiek. Dus het is eigenlijk een hele grote diversiteit, de techniek. Afhankelijk van de functie. Ook afhankelijk van bijvoorbeeld de kunstenaar of de maker, wat was zijn doel. Maar ook bijvoorbeeld als je weer naar Rembrandt kijkt, die experimenteren met inbijttijden, met inkt, met papiersoorten, bijvoorbeeld goedkoop papier tot duur Japans papier. Dat maakt allemaal het verschil uit tussen een soort van kunstobject of iets reproductie of iets reclame of iets gebruikgrafiek. Dus over het algemeen is het wel veel goedkoper en verzamelbaarder dan bijvoorbeeld schilderkunst. Want het is mogelijk om meerdere drukken te maken die ongeveer identiek zijn. Maar ook daar zit wel veel verschil in, want je kunt dus ook experimenteren. Of met kleur kun je ook aanpassingen maken. En qua technieken die ik ben tegengekomen in die onbekende collectie, denk ik dat alle technieken bijna vertegenwoordigd zijn. Maar vooral etsen en gravuren sprongen er wel uit. Die zaten er het meeste in. En die komen hier ook het vaakste voor, wat ik straks ga laten zien.
Maar daarnaast hebben we ook lithografie, aquatint, mezzotinten, monotypie of bijvoorbeeld een print die ingekleurd is met de hand, met aquarel of met soms zelfs kleurpotloodjes waar iemand op heeft zitten kribbelen, zijn we ook tegengekomen. Maar dat maakt het allemaal wel heel, heel bijzonder. En jullie krijgen ook een heel mooi overzicht in de tentoonstelling van al die technieken. Maar dat is ook heel mooi uitgelegd met een illustratie waar alle technieken worden uitgelegd. Dus dat is echt wel de moeite om te gaan bekijken. En de registratie op zich, hoe verloopt die? In een ideale coronavrije wereld zou ik print per print hebben uitgehaald uit de doos, bekeken hebben. Maar nu is dat dan natuurlijk op foto, dus dat komt ongeveer op hetzelfde neer. Maar we kijken eigenlijk naar de afbeelding ook natuurlijk. Maar we zoeken ook naar een signatuur, wat er vaak op staat. Hier bijvoorbeeld deze kaart. Zit er rechtsonder, geloof ik, en linksonder. Zit er informatie over de maker. En natuurlijk, bijvoorbeeld op zo'n print zien jullie ook bovenaan voor een titel staan. Dat is iets wat op een schilderij minder vaak voorkomt. Dus een print vertelt op zich ook heel veel over zichzelf. Geeft ook heel veel weg van de maker, van de datering die er vaak op staat. Maar ook de titel staat er gewoon vaak op. Maar of waar het is uitgegeven, of waar het is uitgegeven. Of soms zelfs of er een proefdruk van gemaakt is, of dat het... En wat de oplagen is, we kunnen er eigenlijk heel veel uit afleiden. Wat op zich het werk gemakkelijk maakt. Maar soms hebben we ook gewoon prenten waar helemaal niks op staat, behalve de afbeelding. En dan is het echt zoeken. Dat maakt het ook heel leuk. Dan wordt het gewoon een soort van zoektocht naar de afkomst, naar de kunstenaar, naar de titel. Of soms ook naar de betekenis, als er een heel speciale voorstelling op staat. En we bekijken al die aspecten. En die noteren we dan in dat registratiesysteem dat ik daar straks had getoond. En zo kunnen we ook alles bijhouden en alles ook gewoon nadien ook terug bekijken en opzoeken en ook gewoon doorzoeken. We kunnen gewoon alles zoeken van bijvoorbeeld deze printmaker, Visser. Dan kunnen we gewoon bekijken wat hebben we allemaal van hem in onze collectie. Oké, terug. Dat is wel... Even enkele mooie prenten uitlichten. Zoals bijvoorbeeld deze. Want op zich, wat ik nu net heb opgezond van de maker en die ik opzoek, of de titel, de vervaardiger, de uitgever, dat noteren we. Maar omdat er zoveel zijn, dit zijn er dan 5000, maar in totaal hebben we dus 25.000 prenten. Dan, ja, dan kun je niet bij elke print uren stilstaan om daar onderzoek naar te doen. Dat lukt niet. Maar voor jullie heb ik dus vanavond wel een paar dingen iets beter bekeken. Wat heel leuk was. En daar kan ik ook iets meer over vertellen. Zoals deze dus bijvoorbeeld. Het zijn eigenlijk 4 prenten in 1. Op 1 blad zijn dus 4 aparte drukplaatjes geweest. Die op 1 blad zijn gedrukt. En dan niet versneden zijn. Het is toegeschreven aan Adriaan Kollaert naar een ontwerp van Jan Snellink. En het gaat over scènes uit de openbaring van Johannes op Patmos. En dit zijn er nu 4 op 1 blad, maar we hebben in totaal, als ik me niet vergis, 25 prenten. Dus verschillende bladen met telkens 4 van die prenten op. We hebben heel de serie, zeg maar. Maar ik ga het deze avond hebben over deze 4 scènes van de openbaring. Ze maken deel uit van een serie van 24 tafereel, dus dat zijn 6 bladen. En het verhaal vormt het sluitstuk van het Nieuwe Testament. En het verbeeldt de openbaring van Christus aan Johannes op het eiland Patmos in de Egeïsche Zee. Dus er zijn telkens 4 drukken op 1 blad gedrukt. En eigenlijk weten we niet waarom dat die niet versneden zijn. Meestal wordt zoiets versneden om dan bijvoorbeeld te kunnen verkopen. Dan kun je ze afzonderlijk verkopen in plaats van op 1 blad 4. Wat veel lucratiever zou zijn. In dit geval of gewoon afbeelden in een boek. 1 per blad. Maar dit is dus echt ja, is een soort van verzameling, blijkt wel. Gewoon op 1 blad gebleven. En normaal gezien zou ik dus... gewoon die informatie noteren. Maar in dit geval is er wel een beetje iets raars mee. Dus los van dat er 4 op 1 blad zijn gedrukt,
heb ik ook bij het vergelijken met andere collectiedatabanken, want dat is dan een heel handige oplossing om meer informatie te zoeken over een bepaalde print, is gewoon kijken bij de collega's of zij die print ook in hun collectie hebben en kijken wat dat zij daar hebben geschreven bij hun, hun registratie, bij hun, bij hun beschrijving. En deze print hebben ze ook in het Rijksmuseum in Amsterdam. En toen ik die allebei bekeek, vielen mij meteen een aantal dingen op. Jullie kunnen hier zien dat hier links, dat is ons exemplaar, en rechts staat het exemplaar van het Rijksmuseum. En in de stralenbundel, zeg maar, die uit de mond komt, is het, in het exemplaar van M staat er geen tekst. En in het exemplaar van het Rijksmuseum staat wel tekst. En het is een beetje weggevallen in deze. Jullie kunnen het hier misschien zien. Links, dus links boven de afbeelding, rechtsonder in de hoek staat 9, geloof ik. Terwijl hier hoofdstuk 7 staat. Dus de aanduiding van de hoofdstukken verschilt. Maar ook andere dingen zijn verschillend. Bijvoorbeeld de lelies, de arcering daarin is... Ja, is extra gearceerd in ons exemplaar, terwijl er maar een enkelvoudige arcering is in het Rijksmuseum. En ook de staat, als we kijken hoe dat gedrukt is, dan is het een M iets lichter van kwaliteit. Het lijkt minder doorgedrukt, een beetje afgesleten, alsof het een van de latere drukken is, lijkt wel. En omdat het zo... afgesleten lijkt, omdat niet alle lijnen nog op een plaat, een koperplaat, uiteindelijk naar zoveel keren te zijn gedrukt. Bijvoorbeeld voor een publicatie, zoals dit ook het geval was. Het is ook verschenen in een publicatie. Die plaat slijt af. En dat zie je ook in de afdruk. Dus die zijn iets van iets mindere kwaliteit. En daardoor kan ik ook niet zeggen dat het een soort van proefdruk is of een test of zo geweest, want het is juist een van de latere drukken die wij hebben. En dus die verwijzing op, naar het vers verschilt ook in die beide prenten. Het Rijksmuseum is het naar vers 7 en Leuven naar 8.13 is het. Dus de nummering die ook in het Rijksmuseum zichtbaar is, is een M weg. Jullie zien het niet op deze foto, maar die 9 die er bovenaan staat bij het Rijksmuseum is niet meer zichtbaar in M. Dus dat is ook verwijderd en verplaatst in de rechteronderhoek. Ja, ik denk dat het een beetje klein gaat zijn hierop. Hoe zou het hier kunnen zien? Dat er hier geen cijfer boven staat, maar rechtsom. Dus dat is verplaatst. Dus ik denk dat het exemplaar uit Leuven een later herwerking is. Dus waarschijnlijk hebben ze het gewoon later herdrukt. En vandaar dat het ook misschien op 4 print op 1 blad zijn gedrukt. Omdat ze dan... het gewoon wilde herdrukken met die platen die nog overbleven, die ze nog hadden, maar waarschijnlijk ver na de dood van de maker. Ik ging naar de volgende. Ik zal misschien ook nog iets vertellen over wat er precies te zien is. Het toont de scènes uit Openbaringen 8, 9 en 10. En de engelen met de eerste 6 bazuinen en een geopende boekrol komen in beeld. En linksboven zien jullie, dus in deze afbeelding, vliegen 2 engelen over een stad. En één van hen blaast op een bazuin. En in die Openbaring 7 vertelt Johannes over 4 engelen op de hoeken van de aarde en over gezegelde geslachten die voor het Lam Gods verschijnen. En dat lijkt ook niet echt aan te sluiten bij die voorstelling, zoals we nu zien. Zoals het bijvoorbeeld in Amsterdam naar verwezen wordt, die vers klopt eigenlijk niet. Dus er zijn een paar fouten gebeurd en die hebben ze dus blijkbaar nadien gecorrigeerd. Ze hebben gedacht, die versverwijzing, dat is toch niet helemaal de juiste afbeelding zoals we het hier zien. En ze hebben dat gewoon aangepast. Die latere staat van Leuven verwijst dus eigenlijk wel correct naar de juiste Openbaring, nummer 8, vers 13. En de 4e engel heeft gebazuind en het 3e deel der zon werd geslagen en het 3e deel der maan en het 3e deel der sterren, opdat het 3e deel derzelve zou verduisterd worden en dat het 3e deel van de dag niet zou lichten en van de nacht desgelijks.
En er is een verduisterende zon zichtbaar boven de Engel, zoals jullie kunnen zien, een soort van zonsverduistering. En links daarvan is een donkere maan. Dus jullie zien eigenlijk zo'n beetje de maan over de zon schuiven. Wat er dus in dat vers wordt gezegd. En in het volgende vers wordt het dan nog duidelijker, want dan staat er: En ik zag en ik hoorde een engel vliegen in het midden des hemels, zeggende met de grote stem: Wee, wee, wee degenen die op de aarde wonen, van de overige stemmen der bazuin, der drie engelen, die nog bazuinen zullen. Dus dat sluit eigenlijk veel beter aan. En ze hebben waarschijnlijk gedacht: Kom, ze hebben de verkeerde vers gebruikt, dus zullen dat eens verbeteren. En zo zitten er eigenlijk ook van die verschillen in die andere prenten. Als ik die vergelijk, links is dus telkens die van Leuven, rechts is die van het Rijksmuseum. Die dus waarschijnlijk wel origineel zijn in de zin dat ze in de juiste tijd zijn gedrukt. Dat het voor de aanpassingen is gebeurd. Want hier is een verwijzing naar Openbaring 9, vers 1. En daar staat: En de vijfde engel heeft gebazuind. En ik zag een ster, die jullie kunnen zien in het vuur, gevallen uit de hemel op de aarde. En haar werd gegeven de sleutel van de put des afgronds. En op de prent liggen drie mannen rond een put, waaruit vlammen en rook opstijgen. En in het midden van die vlammenzee rijst een zevenpuntige ster. Fantasiewezens met gekroonde leeuwenhoofdjes, vlindervleugels en gepunte staarten. En die vliegen op het vuur heen, zoals we hier kunnen zien. Allemaal, hopelijk is het groot genoeg. Allemaal rare fantasiewezentjes. En op de achtergrond zijn er enkele figuren die gewoon wegvluchten. En bovenaan in een wolk is er weer een engel. Die dus, dus dat is de vijfde engel. En die blaast op een bazuin. Maar ook hier de versverwijzing. Zoals in het Rijksmuseum 8. Het is niet helemaal juist. Het zou dus eigenlijk 9 moeten zijn. Zoals wel juist is in de print in Leuven. Dus er zijn altijd aanpassingen gebeurd. En hier gaat het dan al heel heftig aan toe. Soldaten op vuur spuwende paarden met leeuwenkoppen, die razen voorbij. Terwijl engelen met zwaarden klaarstaan om die mannen eens neer te slaan. Ze vermoorden. Het staat eigenlijk een beetje symbool. Of ze beelden uit dat er door die engelen of die soldaten een derde van de mensheid wordt uitgeroeid. Dus volgens de Openbaring is dat wat er gebeurt. En de zesde engel blaast bovenaan op een bazuin. Dus zien jullie in die wolk rechts naar beneden, dat is de zesde engel. En naast die engel, in die wolk, zit God de Vader op zijn troon. En die zit naast het gouden altaar met vier horens waaruit een stem komt die opdraagt om vier gevangen engelen te bevrijden. En dan is er weer een versverwijzing. Vers 9. En in dit geval is het vrij correct, is die 9 juist. Maar ze specifieren niet welk vers specifiek, en dat gebeurt wel, excuseer, gebeurt wel in die linker print van Leuven, waar dat er staat 9.15.11, geloof ik. Dus ze verwijzen echt naar het specifieke detail in de Openbaring in het vers. Ze hebben toch ook weer een kleine aanpassing opgemaakt. En de laatste print, daar was voor geloof ik geen verschil, maar ik vind het wel een hele mooie om te laten zien. Het is een bizar figuur. Het is een engel met een stralenkans en wolken rond het hoofd. En die loopt op Johannes af. Dus die figuur links met het boek is Johannes. En die figuur heeft dus brandende pilaren als benen. Dat is zo beschreven in de Openbaring. En ze hebben eigenlijk die voorstelling vrij accuraat overgenomen uit de beschrijving. En hij staat dus met die pilaren, zoals beschreven, met zijn ene voet op het land en met de andere in de zee. De hand wijst naar de hemel en daar klinkt een stem uit. Dat zal een van die figuurtjes zijn. En de vier winden blazen in de achtergrond naar beneden. Dus dat zijn die engelenhoofdjes die zo naar beneden blazen, dat zijn de vier winden. En volgens dat vers vertelt Johannes: En ik zag een andere sterke engel, afkomende van de hemel, die bekleed was met een wolk. En een regenboog was boven zijn hoofd. Dat zie je, geloof ik niet, volgens dat. En zijn aangezicht was als de zon. En zijn voeten waren als pilaren van vuur. En die engel, zoals jullie kunnen zien, geeft hem een boek. En in het verhaal, dus in de Openbaring, zal hij dat boek later opeten. En het zal hem bitter smaken.
En Johannes krijgt hier in principe de opdracht om te vertellen wat hij heeft gezien. Dus dat zijn eigenlijk heel bijzondere prenten, een heel bijzonder verhaal. De oorspronkelijke prenten, de originele, werden in 1585 gepubliceerd in een boek dat uitgegeven werd door Gerard de Jode in Antwerpen. Maar het is dus onduidelijk of dat deze prenten hier ooit voor zijn bedoeld, aangezien dat ze dus op één blad zijn gedrukt, per vier dan, op één blad zijn gedrukt, niet versneden zijn, niet in een boek terecht zijn gekomen, dat die aanpassingen er zijn. En ook het papier, als papier in het echt zagen, leek het eerder 19e eeuws papier te zijn, of toch ouder papier dan de 16e eeuw. Dus waarschijnlijk zijn het latere herdrukken. En nog een volgende print. Deze hebben jullie misschien wel al gezien, ook in de uitnodiging voor vanavond. Dat is een print van Olfert Tapper. De aanbidding van een Boeddha-beeld in een Chinese tempel uit 1670. En het is eigenlijk een heel fantasierijke print. Het is een boekillustratie, dus het heeft ooit in een boek gezeten, maar het is eruit losgeraakt. Dat is wat we heel veel zien. Dat er, jammer genoeg eigenlijk, dat verschillende prenten en... Dat eigenlijk boekillustraties waren, maar dat ze die voor de verkoop voornamelijk hebben verwijderd later. Dat gebeurt soms nog, jammer genoeg, door handelaars. Maar tegenwoordig weten de handelaars ook wel dat ze het beter niet meer doen. Maar tot ja, vrij recent, zal ik zeggen, kon er nog zeker gebeuren dat de prenten werden losgemaakt in het boek om dan afzonderlijk te worden verkocht. En op die manier eigenlijk meer eraan te kunnen verdienen dan... het object op zich, terwijl natuurlijk het omgekeerde waar is. Een boek met alle afbeeldingen in, is meer waard, maar misschien minder decoratief voor sommigen. En daardoor raken die soms los, zoals in dit geval. En dit is een illustratie uit Olfert Tappers gedenkwaardig bedrijf der Nederlandse Oost-Indische Maatschappij. Op de kusten en in het keizerrijk van Taizing, of China, wat dus China wil zeggen. En dat is eigenlijk een boek dat werd uitgegeven door Jacob van Meurs in 1670 in Amsterdam. Ja, Amsterdam. En dat omvat eigenlijk een reisverslag over China. En het grappige is eigenlijk dat die Dapper, dus van wie dat het boek is, dat hij nooit in China is geweest, maar zich baseert op materiaal van anderen om zijn boek te schrijven. En illustraties zijn waarschijnlijk ook van zijn hand, maar zijn eveneens eigenlijk gebaseerd op schetsen van anderen. Dus hij heeft een soort van... combinatie gemaakt van verschillende delen die hij kende of die hij heeft gevonden, om ze dan samen te stellen tot deze print. En wat zien we nu eigenlijk precies? Het is een grote zaal in een Chinese tempel met een gigantisch Boeddha-beeld, geflankeerd door twee duivelachtige wezens, zoals jullie kunnen zien. Het zijn echt zo duiveltjes. En onderaan liggen er gelovigen in aanbidding op de grond. En enkele hoogwaardigheidsbekleders worden links onderaan rondgeleid. Dus die kijken eigenlijk als toeschouwer, net als wij. Op de print staat niks over welke tempel het precies is. En het gaat eigenlijk, ja, het is eigenlijk ook heel moeilijk om te achterhalen of dat dit echt een bestaande tempel is geweest, aangezien dat de voorstelling werd samengesteld uit verschillende... tekeningen of schetsen of prenten die hij voorhanden had. En waarschijnlijk is het ook wel een deel gedramatiseerd of een soort van theatervoorstelling geworden. Want een heel deel van die afbeeldingen zijn, of van die figuren, zijn niet echt Chinees. Ze doen niet echt Chinees aan, maar eerder westers, zoals wij, of ja, zoals de westerlingen toen, naar China keken. Dus het is eigenlijk eerder vanuit de Europese traditie dan vanuit die Aziatische traditie voorgesteld en zo... krijgt het een beetje een theaterachtige voorstelling. Het is ook een combinatie van etsen en gravuren. Misschien nog iets kort over die techniek. Een ets is wanneer dat een koperplaat wordt bedekt met een waslaag. En in die waslaag wordt er met een naald een tekening gemaakt. Dus dat is echt heel fijn werk in dit geval ook. En dan wordt die plaat met die waslaag en die tekening daarin wordt in een zoutzuurbak gelegd, waardoor dat die
lijnen die zijn opengelegd op het koper ingebeten worden in de plaat. En de was zal verdwijnen. Dus die wordt niet ingebeten, maar die verdwijnt al. Allee, die, uiteindelijk, als je het er terug uithaalt, blijft die zitten, maar dan moet je het nadien eraf halen en dan zitten alleen de lijnen zitten nog in de koper. En dan heb je dus een tekening in het koper, een soort van magie eigenlijk, dat dat zo kan, dat het zo ingebeten wordt. Het is een heel gebruiksvriendelijke manier, in de zin dat het heel vlot tekent. En dan kun je ook gewoon hele kleine figuurtjes tekenen, zoals hier. En dan wordt in die lijnen inkt gerold. Of ja, wordt inkt ingerold. Maar dan zit er natuurlijk inkt op de hele plaat, waardoor ze die plaat eerst afslaan, met de hand was dat dan. Waardoor dat er, hoe meer dat je met die vlakke hand erover ging, de inkt wel verdween van de oppervlakte, maar niet uit die lijntjes geraakte. Dus dan kreeg je eigenlijk een koperplaat waar dat er inkt zat in de lijntjes. Wordt nu nog steeds op dezelfde manier eigenlijk gedaan. En dan wordt er een vochtig blad papier opgelegd en wordt het door een pers gehaald, zodat de inkt uit de plaat wordt gehaald en op het papier wordt gezet. Dus dat is eigenlijk een beetje het kort. Een gravure is zonder die wasplaat, waslaag, sorry. Maar wordt er rechtstreeks in het koper gegraveerd met een burijn. Dus waarschijnlijk zijn er een paar aanpassingen nog nadien ingekrast, gewoon in het plaat rechtstreeks met de naald, om dan nog een beetje te kunnen bijwerken. In dit geval was het dus een beetje knip- en plakwerk, letterlijk en figuurlijk, omdat het enerzijds is samengesteld uit verschillende voorstellingen. Maar ook omdat het blad uit elkaar is gehaald uit het boek en afzonderlijk is verkocht. Maar op zich, als jullie dit ook zien, ik vind het zelf een hele mooie print. Er is heel veel op te zien. Het lijkt wel ergens een beetje de Efteling. Het heeft zoiets vrolijks. Iets mysterieus. En het is ook niet echt, want het is niet realistisch. Wat dat eigenlijk ook wel heel leuk maakt. En dan heb ik nog een aantal andere prenten waar ik iets korter over zal spreken. Bijvoorbeeld deze. De prentmaker hebben we niet kunnen achterhalen. Maar het is een heel grappige voorstelling met mannen die aan een paardenstaart zitten te trekken. Het komt uit een boek. Het is een embleem. Het is iets moraliserend waarschijnlijk. Maar wat het precies betekent, is nog voor een deel een raadsel. Maar het is wel een hele leuke vondst. Dit is ook een hele mooie. De maker is op zich onbekend. Het is ook naar een print van Cherubini Alberti. Naar een ontwerp van Polidoro da Caravaggio. De Sabijnse Maagdenhof, de 16e eeuw. Het is een gravure, maar het is nog steeds een heel, heel mooi object. Een heel mooie print. Waarschijnlijk iemand die dan toch in navolging van die Cherubini Alberti de print heeft nagemaakt en zich zo eigen heeft gemaakt. Maar er zitten bijvoorbeeld deze dingen in, die op zich die nog steeds mooi zijn en heel speciaal zijn en informatief, maar die minder, daar gaan er nog van zijn. Dat is misschien minder onbekend of zo ook wel een beetje. Er zijn ook verschillende soorten van gemaakt. Er is een bedevaartvaantje met Maria en het kind. En onderaan zit dan het dorp dat dan beschermd wordt. En is iets wat dan meegedragen werd op bedevaarten. Dus sommige prenten hebben ook een gebruiksfunctie en dat maakt ze ook weer heel interessant. En deze print, soms kunnen we niet meteen alles achterhalen, zoals ik net ook zei. We hebben niet altijd te maken, zoals hier ook. Deze heilige Sebastiaan met pijlen doorboord. De 17e eeuw, eind 17e eeuw waarschijnlijk. Het is naar een schilderij gemaakt. Maar het is een hele mooie print, het is heel mooi gemaakt. Linksachter is ook een soort van piramide. Maar op zich, bijvoorbeeld als we nu deze maker niet kennen, maar ik heb ook bijvoorbeeld geen andere print kunnen vinden die hetzelfde was, die in een andere collectie zat. Dus ik heb ook niet kunnen vergelijken. Of bijvoorbeeld soms weet een andere collectie het ook niet. Maar dat is een beetje wat ik nog wilde aantonen met dat we dan, als we alles online kunnen ontsluiten, als we dit kunnen tonen aan het publiek, dan is er ook een mogelijkheid om iemand die er wel meer van weet, ons die informatie kan doorgeven. En zo kunnen wij onze registratie nog meer op punt zetten en nog meer aanvullen. Dat waren eigenlijk enkele prenten die ik heb gezien.
Dan waren er echt heel erg veel. Het is moeilijk om een selectie te maken. Ik heb een beetje gekozen voor de oudere prenten ook. Er zat ook heel veel gebruiksgrafiek tussen, zoals die bedevaartvaantjes bijvoorbeeld. Maar er waren heel veel. Ja, elke prent, elke foto die ik voor me kreeg, was dan weer iets anders. Was weer een andere uitdaging. Een heel andere zoektocht. Wat het heel interessant maakt en heel, heel plezant om te doen. En ja, na dit project, dus op zich loopt het nog tot september, als de tentoonstelling ook afloopt. Tussendoor zou ik nog graag een aantal prenten willen bekijken en bij invoeren, want het is nog niet af. Het zijn er echt heel veel. En nu met corona en zo, we dan ook met de vrijwilligers niet altijd kunnen verder werken. Waardoor we een beetje achterstand hebben, maar we hopen dat wel helemaal te vervolledigen. Dan wil ik nog iets kort vertellen over ons andere project waar we nu mee bezig zijn. Boekdelen heet dat. Dat is een beetje het vervolg op drukwerk. In de zin dat drukwerk ging over het registreren en ontsluiten van losbladige grafiek. Nu gaat het over de gebonden grafiek. En er staan daaronder de oude drukken, zoals ik daar straks ook al vertelde, de handschriften en die verzamel- of printalbums. Dus eigenlijk alles wat dan op papier is gemaakt, gedrukt, ook gewoon tekst bijvoorbeeld, of tekst met afbeeldingen, maar die dan gebonden zijn in een kaft, of daarvoor toch een kaft hebben voorzien, of gebonden zijn op een of andere manier. Die zijn we dus nu aan het bekijken. En dat is ook heel, heel tof, heel mooi. Er zijn heel veel mooie dingen gekomen, dus misschien voor een latere denkverlezing. Dus we hopen dat ook snel met jullie te kunnen delen. En een aantal dingen, als we echt een grote vondst doen, kunnen jullie dat ook volgen op bijvoorbeeld onze Facebook. Dus dat kunnen jullie ook zeker in de gaten houden. Ik heb nog een aantal partners die ons eigenlijk hebben geholpen ook om dit allemaal te kunnen verwezenlijken. En dan blijft er mij eigenlijk niks anders over dan heel veel reclame maken over onze volgende denkvoorlezing op 24 juni is dat al. Dat is geloof ik volgende week. En die gaat terug, niet meer, dus gaat niet meer online zijn, maar die zal gewoon fysiek doorgaan in M. Wat een heel andere beleving zal zijn, denk ik. Zeker omdat het met de kunstenaar zelf is, geloof ik. Vincent Gijskens, onze nieuwe tentoonstelling en een boekpresentatie. Dus het is warm aanbevolen. En dan kan ik jullie nog maar bedanken om te willen luisteren vanavond. Als er vragen zijn, dan hoor ik dat heel graag. Dan mogen jullie je handje opsteken en de micro opzetten en iets vragen. Of gewoon in de chat een vraag stellen kan ook. Dankjewel. Heel leuk. Als er mensen zijn die vragen hebben, nu hoor ik mezelf heel... heel erg dubbel. Ik zie Anne typen. Ik probeer het even op te lossen. Dat is beter. Ik zie hier of er op het bestandscatalogus komt van de prenten. Dan kijk ik voor eens naar Jochen, maar ik denk dat het vooral online zal zijn. Hè? Dat is, het is wel de bedoeling dat er een catalogus komt. We werken eigenlijk ons collectieplan een beetje af. En van schilderkunst en van beeldhouwkunst is er alvast een bestandscatalogus. We werken nu aan een catalogus voor de toegepaste kunsten. Maar in een echte catalogus van de prenten zit ook nog in de pijplijn. Dat gaat iets langer duren. Ja, omdat er, zoals gezegd, ook nog een andere catalogus tussen zitten komen van een andere deelcollectie. Maar de bedoeling is dat we inderdaad al veel sneller online kunnen gaan ontsluiten. Momenteel ontsluiten wij de collectie via Erfgoed Plus. Maar de bedoeling is inderdaad, zoals Elisabeth ook zei, dat we idealiter vanaf het najaar, of toch zo snel mogelijk, met een eigen website kunnen werken, die, waar ook de volledige collectie integraal doorzoekbaar zou moeten zijn. Dus ook de prenten en tekeningen. En dan zou het fijn zijn natuurlijk dat we inderdaad ook al zoveel mogelijk van die onbekende prenten kenbaar kunnen maken. Dat we die kunnen meenemen. Ook nog een andere. Absoluut. Ja. Het is inderdaad wel de bedoeling dat er ook een publicatie komt. Ik zie ook nog een vraag of er nooit kleuren zijn verwerkt in de prenten.
Ik heb geen print getoond waar dat er kleur in verwerkt is, maar er zijn er zeker wel. Dus bijvoorbeeld, dit is nu allemaal het zwarte inkt gedrukt, maar er zijn er ook waar dat er rode inkt of zo, bijvoorbeeld in twee kleuren, dus zwart en rood, kwam veel voor. Maar ook andere kleuren werden gedrukt of een meerkleurendruk. Er zijn verschillende technieken ook in. Je kunt bijvoorbeeld elk lijntje een andere kleur geven. Of in verschillende keren drukken. Bijvoorbeeld dat je dan twee verschillende platen hebt. En één plaat heeft één kleur, waarop dat dan weer een ander... En dan, die druk je af. En een volgende plaat heeft een andere kleur. En die wordt er dan overgelegd. Dat is wat heel veel in de Japanse houtsnijkunst gebeurt. Dan heb je verschillende kleuren. Dus dat werd wel heel veel gebruikt. Standaard wel het vaakste zwart. Dat komt wel het meeste voor. Ja, wat inderdaad ook wel eens werd gedaan, is inderdaad dat die prenten ook werden ingekleurd met iets van aquarelverf bijvoorbeeld of zo. En afhankelijk van, ik denk dat ze misschien soms verschillende versies maakten voor verschillende budgetten, dat je ze de zwart-wit versie kon kopen of de eerder haastig en rudimentair ingekleurde, met her en der een beetje een paar figuurtjes die zo'n vlekje kleur op zich kregen. Of anderzijds had je een aantal heel minutieus ingekleurde prenten, die dan waarschijnlijk wel allee, een pak duurder waren, dus voor een iets steviger budget bedoeld waren. Een beetje de toch nog iets goedkopere variant van echt schilderijen of een soort miniatuur te laten maken. Ik denk dat ook wel in boeken wel eens voorkwam, hè, in plaats van de super intensief te maken en heel, heel, heel erg dure miniatuurboeken, die verluchte manuscripten, dat men eigenlijk overschakelde op gedrukte werken, maar die dan inderdaad nog wel met de hand werden ingekleurd, bijvoorbeeld. Toen wel al iets gewonnen was in tijd. Nog wel een interessante vraag. Prenten die, of er prenten zijn tegengekomen die gecensureerd zijn? Ben aan het nadenken, maar ik denk het niet. Ik heb het al ooit gezien dat er echt dingen werden weggekrapt. Bijvoorbeeld een heel christelijke prent of zo, dat dan een protestant later dacht van dat laten we niet toe. Of dit gaat, we kunnen dit hergebruiken, want ze dachten dan bijvoorbeeld ook, die plaat kunnen we hergebruiken, maar niet volledig, want dit detail kan er niet op. Dat dan aangepast werd, maar ik heb er nu geen, ben er zelf nu geen tegengekomen voor dit project. Maar het gebeurde wel. Of dat er ook niet echt censuur, maar dat er bijvoorbeeld een koning op staat, waar dat dan de naam onder wordt gewisseld door iemand anders. Gewoon dat er dan zogezegd zijn afbeelding was. Wie wist dat dan? Niemand wist dat dan toch, hè, of dat dan waar was of niet, maar uw naam staat er dan onder. Dus er werden wel veel dingen aangepast. Het was ook redelijk gemakkelijk. Het is wel een handeling die moet worden gebeuren, maar het is wel, het kan wel om dingen aan te passen. Als de plaat er is, kunnen er dingen worden aangepast. En in boeken ook, als er iets echt nog in een boek zit of zo, wordt er vaak ook wel iets gewoon doorstreept en verbeterd. Dat zien we nu ook in het nieuwe project bij boekdelen. Dat er in oude drukken bijvoorbeeld echt dingen zijn aangepast. Bijvoorbeeld dat er een almanak was en er staat een naam in van een of andere hoogwaardigheidsbekleder of een magistraat en die was gestorven of zo, werd dat aangepast door de nieuwe. Dus die dingen gebeuren wel. Dat is dan niet altijd censuur, maar wel aanpassingen. Ja. Ja, het is inderdaad een goede vraag. Ik kan ook niet direct een voorbeeld in onze collectie bedenken. Ik weet dat het wel gebeurde. En dat soms ook de vraag is van inderdaad of dat er effectief sprake is van actieve censuur naar de uitgever toe bijvoorbeeld, of de kunstenaar, of dat er eerder sprake is van zelfcensuur, vanuit het idee van ja, zeker als we het over de 16e en 17e eeuw hebben, van schrik voor vervolging, religieuze vervolging bijvoorbeeld, maar vaak ook gewoon een soort vanuit een commercieel oogpunt, hè, van goh, dit gaan we misschien moeilijker verkocht krijgen in protestants gebied, we gaan dat een beetje aanpassen en zo, dat wel. Want we moeten er eens op letten, want zou een interessante invalshoek zijn. Maar ik heb er ook niet meteen tegengekomen. Een vraagje van Anne. Dus de Johannes, de openbaring van Johannes. Ja, ja. Ik denk dat dat misschien aan de foto kan liggen, dat ze eronder waren. Ze leken me wel echt gelijkaardig. Ja. En het andere papier was... Ja, ik kan het van het Rijksmuseum nu alleen op foto zien natuurlijk, maar het zag er mij, dus ook als je veel prenten ziet, dan leer je papier ook kennen. En als je dan, ja, dan kun je op den duur wel een beetje 17e eeuws papier koppelen aan een 17e eeuwse prent. Of een 17e eeuwse prent op 19e eeuws papier.
Dat gebeurde dus ook dat het later werd herdrukt. En ik denk dat dat in dit geval is dat er nieuwer papier, dus jonger papier, is gebruikt later om dezelfde drukplaten gewoon te drukken. Dat het wel de originele drukplaten waren, mits aanpassen. Maar op nieuwer papier, omdat ze natuurlijk geen 17e eeuws papier hadden. Maar gewoon papier gebruikt dat ze hadden. En ik denk dat het dan vooral daaraan ligt dat het dan het papier al verschilt. Maar ik denk dat de cirkel, dat kan aan de foto liggen, aan het vergroten of zo. Het viel mij ook op, maar het is inderdaad, als ik ze eerder gezien heb, leken ze mij eerder hetzelfde van formaat. Want natuurlijk, dat maakt het altijd moeilijk om prenten te dateren, omdat inderdaad drukplaten. Er komt nog een vraagje over, inderdaad, van soms veel langer circuleerden en herbruikt werden, maar natuurlijk ook wel gekopieerd werden en zo. Dus het feit dat er, als er heel veel afwijkingen zijn, de grote tel bijvoorbeeld is natuurlijk, en daarom willen we die afmeting doorgaans ook altijd meenemen bij registratie, is de afmeting van de drukplaat, omdat je die wel in het papier ziet en als die natuurlijk exact overeenkomt. Is dat natuurlijk wel een goede aanwijzing dat we echt met dezelfde drukplaat te maken hebben die doorheen de tijd herwerkt is, bijgewerkt is, soms een beetje opgefrist is, soms echt actief herwerkt is. Want inderdaad, de vraag komt ook van hoe lang zo'n drukplaat in gebruik konden zijn. Dat hangt natuurlijk ook een beetje van het materiaal af, hè, een beetje van de techniek. Ja, en de techniek ook, want bijvoorbeeld een gravure kan best wel lang meegaan. Maar je hebt ook een techniek waarbij je echt met de naald rechtstreeks in een plaat krast, maar op zo'n manier dat er bramen ontstaan, zodat er, dat het slijpsel zeg maar, van de plaat op de plaat blijft zitten. En als dat wordt ingeïnkt, is dat heel fragiel en krijg je een heel zacht effect. Dat heet droge naald techniek, omdat er rechtstreeks in wordt gekrast en dat wordt heel vloe, dat beeld. Maar die braampjes die erop zitten, elke keer als er druk op komt van die pers, verwijdert er, gaan er een paar van die braampjes weg. En die afbeelding wordt steeds vlakker en vlakker. Dus op den duur, die kun je niet zo heel lang hergebruiken. Maar andere platen zijn, zeker als het later dan in zink, dan werd er geen koper meer gebruikt. Maar bijvoorbeeld zink, die konden dan weer veel langer meegaan. Dus het hangt ook af van de techniek en vaak ook gewoon de periode voor hoe goed dat iets gemaakt is. En die drukplaten, die bleven wel soms lang in gebruik, maar over het algemeen... bijvoorbeeld de etsplaten van Rembrandt, die hebben we nog steeds. Wij niet, maar ik bedoel, die bestaan nog steeds. Die kunnen opnieuw gedrukt worden, dat kan. Maar die drukken die daarvan gemaakt zijn, zijn geen echte Rembrandts. De plaat op zich is niet het kunstobject. Het is echt het papier dat toen in die tijd door de kunstenaar of door iemand die hij liet drukken, dat is echt de kunst, het object. Dat is echt het object. Dat is het origineel. Ook al zijn er dan 10 van gemaakt, dat zijn dan 10 originele. Maar die plaat, als die kunstenaar niet meer... Ja, die bleven soms ook achter bij de kunstenaar, of bij de familie, of bij de drukker. Of die verdwenen gewoon. Die werden soms ook gewoon hergebruikt, zeker in het geval van Rembrandt. Dat is gewoon hergebruikt. Het was ook al best wel duur soms. Dan meestal zijn ze niet echt bewaard gebleven. Maar in sommige gevallen zijn die toch, werden ze veel gebruikt of waren ze heel bekend en werden ze dan toch een aantal keer hergebruikt tot eeuwen later. Al was het maar gewoon om nog eens de druk te hebben, dan is het niet meer als origineel kunstobject bedoeld. Maar als het dan meer 2 eeuwen later bij ons terechtkomt, moeten wij weer bekijken van, goh, is het nu een origineel of niet? En was de bedoeling geweest van de drukker die het gemaakt heeft? Is het dan nog origineel of is het dan... gewoon een soort van stempel om te weten van hoe dat het eruit zag, uiteindelijk het druk. Ja, het hangt inderdaad heel hard van het materiaal. Hè. Zeker ook van het moment dat men op koper begint te graveren of te etsen, dan zit de inkt in die lijntjes die worden achtergelaten. Dan moet je onder heel, heel grote druk afdrukken. Dat maakt natuurlijk dat je plaat inderdaad ook meer en meer afslijt en dat je lijntjes altijd minder en minder gedetailleerd worden, bepaalde details verdwijnen eruit. En als je inderdaad een allereerste afdruk zou vergelijken met een eentje van 1000 afdrukken later, gaat je een heel groot verschil al zien. En inderdaad, vandaar dat er, zolang de drukplaat bestaat, kan er afdrukken mee worden gemaakt natuurlijk, maar die zijn altijd minder en minder in kwaliteit. En het is inderdaad zeldzaam, maar het gebeurt dat je zo in inventarissen van inboedels van uitgevers of bij het overlijden of de weduwe die de zaak overlaat bijvoorbeeld,
dat je een soort inventaris krijgt waarin dat dan zoveel koperplaten mee worden overgenomen. De vraag is dan van, ja, die zullen dan bekeken worden van, valt daar nog iets van te maken? En misschien her en der werd dan nog eens herdrukt, maar de kwaliteit neemt inderdaad altijd af. Hetzelfde met houtsneden bijvoorbeeld ook. Hè. Daar moet men niet onder zo'n grote druk persen, maar natuurlijk is hout minder duurzaam. Na een tijd begint dat hout misschien aangetast te worden, begint dat te barsten. Maar als we zo sommige afdrukken van houtsneden hebben, dan merk je dat er zo in een aantal zitten zo precies kleine gaatjes. Dat zijn gaatjes van insecten. Die betekent eigenlijk al dat die in de tussentijd al de kans hadden gekregen om gaatjes in het houtblok te maken. Wat ook al aangeeft dat het niet een van de allereerste afdrukken zal zijn waarschijnlijk. Maar het hangt heel erg van het materiaal af inderdaad. Als we later in de 19e eeuw zitten met lithografieën bijvoorbeeld, heb je een veel grotere oplage. Omdat je daar eigenlijk met een soort chemisch proces zit van waarbij dat de inkt wordt deels opgenomen en deels wordt afgestoten. En dat je eigenlijk heel veel minder druk hebt. Maar zolang dat je inkt en je product kunt blijven toevoegen, je eigenlijk quasi oneindig bijna kunt blijven afdrukken natuurlijk. Wat dat altijd veel economischer is natuurlijk. Ja, en het omgekeerde is denk ik dan een monotype of een monotypie, waarbij dat er maar één afdruk kon gemaakt worden. Ja. Dan heb je bijvoorbeeld een glasplaat of een plastieke plaat zou nu ook kunnen worden gebruikt. En dan wordt daar meestal met de vrije hand gewoon inkt op aangebracht met een penseel of met een andere methode. En dan wordt er een blad opgelegd, het wordt gedrukt en dan heb je, ja, al de inkt zit dan op je blad, maar je hebt geen lijntjes of zo in die plaat zitten, waardoor dat het nog eens kan worden ingeinkt. En het is gewoon rechtstreeks inkt op een plaat. Of verf kan zelfs ook gebruikt worden. En dan heb je maar één afdruk. Ja, daar hebben we ook inderdaad een hele mooie van. En dat is inderdaad, dat is soms dan lastig, omdat dat vaak niet echt te onderscheiden is van inderdaad gewoon een pen of een aquarel tekening. Zijn er misschien nog vragen? We mogen ze ook gewoon zo stellen, de micro uitzetten en gewoon stellen. Yep. Als er geen vragen zijn, als er geen vragen zijn, dan denk ik dat we kunnen afsluiten. Ja. En dan wil ik jullie nog heel erg bedanken om te luisteren en voor jullie goede vragen. Het waren echt heel goede vragen. En dan zie ik jullie graag een volgende keer. Zeker de vrijwilligers, hoop ik snel terug te zien. Bedankt. Super. Ook namens mij, heel erg bedankt allemaal. Dat was een leuk gesprek achteraf. En Elisabeth, je hebt dat super goed gedaan. En heel erg bedankt voor je inzet ook al voor het project. Het is inderdaad dat heel veel vrijwilligers hebben heel veel gewerkt, maar het registratiewerk dat jij hebt gedaan is ook alvast van onschatbare waarde. Dus heel fijn. Ik hoop dat ik er nog wat aan kan toevoegen. Het is veel te leuk om te doen. Ah, wel, we hebben nog een paar maanden om er zoveel mogelijk aan te doen. En we hebben goede hulp. Dus dat komt zeker goed. Voilà. Heel erg bedankt iedereen. Fijne avond. Fijne avond. En we hier gaan afronden en dan zien we jullie graag binnenkort hopelijk allemaal eens in M terug. Goed. Goedenavond. Dag.